Twee simmers hebben het missen matten. Maar het kan weer en het mij weer. En dus ben we er weer bij. Meer dan 60 scootjes binnen uit Eindset onder de IFKS. Waar denkt dat het scootjesiel ophoudt naar de SKS? Nee, beslist niet van wie. Want we gaan gewoon nog een week terug met de IFKS dus. Verspraat hoe fjouwe klassen binnen Zuid-Eindset. We sjuggen aanstaan naar de wedstrijd in de Grutte A-klasse. Maar we sjuggen ook in de orenklassen. Joert in de C-klasse. Met een bijzonder verhaal en een bijzonder scootje. Ik jaren we even hoe het is om eindelijk weer een IFKS te organiseren. Hier, Joert in Hielpen. De IFKS heeft natuurlijk meer klassen als de Grutte A. De Lietse A, de B-klasse en de C-klasse. En in die laatste klasse zielt de Tajefte. Joert op het thuiswetten bij Hielpen. Kees, wat is het bijzondere verhaal van de Tajefte, van Jim Scootje? Nou, het bijzondere verhaal van de Tajefte is ontstaan dus nadat ik mijn vorige schip verkocht had, nooit vermaakt. Wat nou de Breibeek is aan mijn bemanning. Omdat ik stoppen zo. En toen het Littekoe. En hebben we later toch nog een schip gekocht. Dat hier west van Bastiaan Wit, de Nijendij. En die kwamen met het idee om daar een Zonder Plus koetsje van te maken. Dus mijn oude knarren, vitale oude knarren, even zielen. En zo lang mogelijk dit gebeuren, dat gevoel van mierschap, dat is eigenlijk zo overduidelijk onwijzer bij die FKS. Ja, dat ik ook dan niet loslaten. Ik zei, mijn groep man vormt. Sipke deels in het verleden Henk Gemsen en meer van die oudere kanalen. En zo in 2000 voor het eerst meidwan. En toen werd het echt heel zwaar, een soort wien. En toen kwamen we erachter van dat wij als soort keels daar fysiek hier en daar een beetje te kwaad kwamen. En met name bij die Rutskoort en bij de Fokkerskoort vanzelf. En toen kwamen we gauw achter van de jongen, we moeten toch een beetje concessies doen. Vandaar dat we een paar sterke knapen op die diverse plekken deel zetten hebben. En het is een stukje ervaring, maar een stukje aanstormende jeugd die het echt mooi vindt. En het letter van uw schelen ook neem ik in. Dus dat is eigenlijk de achterliggende gedachte. Ja, dus het ben net al je meer oude knaren, zou jou nemen, want dat waar ik natuurlijk net te zeggen. Nee, dat begreep ik. Dat mag je rustig zeggen, want we schamen je net waar is leeftijd. Nee, we hebben het aanvuld, die kent wel zijn. Om je heen er zitten wat jongelui bij en ja, we kennen het toch net zonder. Nou, dus we moeten het mij elkaar doen. Dus dat is het verhaal eigenlijk. En ja, de Tajefte, dat het Sipke bedacht, Kees, wat is bijzonder. Want dat was oude kanaden, nog zo mooi fit kennen met elkaar. Elke deze cadeautje is een toegift op zijn Fries aan Tajefte. Wat zoest ervan vinden als u schip de Tajefte neemt. Nou, ik zei jongen, dat hoe net zo lang gewoon uit te denken. Nou, er is een mooie filosofie achter. Ja. Ik zei liever de Tajefte dopen. Nou, dat zou eens gaan. De intentie wie je een scootje met oude knaren. Ja. En je met het zielteken direct een mooie knipegel maken, volgens mij. Ja, natuurlijk. Het is een oude man, een beetje, nou het oude mansie, maar wel strijdbaar. Want hij steunt niet op de stokken. Hij zou uit er met van, denk erom, poetsen is nog niet wij, want we komen er gewoon. We hier uiteindelijk weer onvreden voor 70 plus. Maar het reglement zei van dat mocht niet, dat kreeg de jaren. Nou, toen kwamen we vanuit de vloot een hele hoop ideeën. Van Kees had een rollator en nou ja, dat voel ik wel een beetje te vier hier. Zo oud ben je me nog net? Nee, 74, mooi leeftijd. Maar dat idee kwam van Floris Botterman natuurlijk, die had met alles en iedereen de gek. Kees een mooie rollator, hier de tekening al kleren. Hij zei, dit is geen Zuidvirutje en dan hier van internet oplukt. Nou, ik zei Floris, dan moeten we weer naar denken. En toen kwamen we wat ideeën en toen ben we uiteindelijk bij het mansje gekomen. Zwaait met de stok, dus dat weer het verhaal van het zeilteken. En we hopen dan er een lengte van jaren bij de ziel, dat ze nog een beetje rekening mee houden kennen. Dat zou mooi wezen. Een heel soort willen en succes van een week. Hartstikke bedankt. We zullen u bij zijn en we maken van een topploeg hebben.
En de sfeer zit er goed in en alles wat me gaat doen, dus dat zal best lukken. Dan de wedstrijd van de Grutte A van een beetje om Jelvertrein hier op de IJsselmaar. Een verrassende winnaar, dat mij we toch wel sissen. Want het scootje Ora et Labora van skipper Sietse Broersma van Heeg hij gaat er van terug met de overwinning hier bij Hielpen. Sietse Broersma, wat een ontlading doet je moeder finish kwam. Waar komt dat wij? Ja, waar komt dat mooi? Ik ben er 2 jaar, 2 jaar hebben we niks aan kennen. Nou ja, niks aan kennen, maar we hebben natuurlijk van alles wel wat hier. Maar ja, een samenachtige ploeg hebben wij. We stelen dit hier voor de 15e jaar. En eigenlijk is er heel weinig verloop, dus we hebben een macht mooie ploeg. Daar ben ik hartstikke blij mee. We praten verder over de wedstrijd met uw scootje collega Gjalt de Jong. Laten we beginnen met de overwinning van Sietse Broersma. Waar behellen hij die? Nou ja, ik denk toch, in name uit het laatste slagje waar je daar bij de goede tonnen pakken bij de gate. En dat die Pieter Jelles dus ik, en dat zei me bij Gelies, dat de oren dat er even net die was, zit er toen ik alweer op het tredde plakje even achter. Nou, dat zijn we net al van me wie dat maken hem nevens meer en die pakte die orenkant. En deze beiden die zochten die wienbaan op, werd uiteindelijk het eerste, die voorgaande rek, Pieter Jelles het erin verleer, pakte er nog voor de goede hoeken. En dat zei Sietse Broersma van Ora et Labora ik heel goed. En toen gingen ze natuurlijk, ja, dat de finish erin kwam, ja, en toen weer natuurlijk oude seren naar die finish staan om je heen en in die wienbaan blijven. En dat deden ze hartstikke mooi. Dan neemt Pieter Jelles Tjoelke, de sterke jerken, die willen Joert Twadde, die debuteren in de A-klasse. Had er dus Joert heel goed in. Datzelfde keer was van Arjen de Jong, de Grietje Obus, geen debutant, maar won Nij nou in de A-klasse. Wat voelde je op aan die beide jonge skippers? Nou ja, die dienen het monsterachtig. Ik bedoel maar uit de start, wij kwamen er hartstikke mooi voort. Arjen de Jong, die pakte voort een mooie koppositie. Maar ja, die pakte toch in het laatste of al een beetje jadder. Ik een verkeerd slagje. En dat kerst mij deze wien, uit deze hoeken wij. En dan is het hier wetter en dan mij zijn gatebaan, zijn op- en delbaan. Ja, dan mag je gewoon in die wien blijven. En dan mag je hem eigenlijk misschien wel opzieken. En na 1 keer al weten van, hey, niet schrik komen daar volle hudder wij. Dus dan mag je wel de goede tondenronding pakken. En dat hebben we een aantal oren. Ik werd onder een Jeroen de Vos. Ik wil proberen de aan te zien, maar die slagen dat ik net. En dan gaan ze ik nog eens een keer weer het veld in. En dan komen ze eigenlijk nog wat dubbel verkeerd uit. En daardoor pakte dat voor uiteindelijk Arjen de Jong verkeerd uit. En Pieter Jelles die zei dat misschien krijgt een beetje er terug. Je lijkt misschien krijgt even een beetje toen een beetje meer voor dat er dat dwaan komt. Maar daardoor pakte hij wel de slag. Is het opvallend dat de sterke jerken van Pieter Jelles Tjoelke en de Grietje Obus van Arjen de Jong het Joert zo goed dienen? Ja, wie is wat is? Misschien wel een jong bloedje. En dat jouwt misschien even wat wirken en wat vleugels op voor het eerst in die A-klasse. En, dus, en ze binnen dan natuurlijk ook wel gebrand. Maar dat jouwt misschien ook wat de jeugdige vleugels. We binnen Joert met de IFKS in Hielpen. Tjibbe, jou binnen van de plaatselijke commissie. Hoe is het om na 3 jaar eindelijk weer dit organiseren te maken? Verrukkelijk. Verrukkelijk. Al die mensen die zo graag weer willen zeilen zien en genieten van het mooie weer. Het is te warm op sommige plekken, daarom is de markt ook niet doorgegaan. Te veel afmeldingen. En dat betekent dat we heel blij zijn dat we het weer kunnen voorbereiden. We zijn in februari begonnen. En ja, tot nu toe zijn we ermee bezig, zeg maar. Ja, Juste Joen, wie de opening van de IFKS, Jerek. Wie je dat eigenlijk, ja, het hichtepunt al van je? Nou, van niemand is het hoogtepunt. Als de prijsuitreiking er is. En gisteravond was het al een fantastisch evenement met zoveel mensen, zoveel plezier. Het is, iedereen genoot, daar komt het op neer. Daar doe je met vaart, toch? Ja, doen we het voor. Zo is het. Zo is het. Het is jouw laatste jaar, hè? Na 15 jaar hou je ermee op. Ja, dat klopt. Ik heb met heel veel plezier 15 jaar ben ik voorzitter geweest. En ik moet zeggen dat ik het ook wel tijd vind voor een jeugd om er ook iets van te maken. Nieuwe gedachten, nieuwe ideeën. En ik ben toch een oude rot misschien in het vak. Ik blijf een beetje adviseur van het bestuur. En van het plaatselijk bestuur dan. En dan moeten we kijken hoe dat uitgepakt. Maar ik vind het eigenlijk mooi zo. Ja, en wat nog wel mooi is, je had in jouw laatste jaar dan nog wel even iets nice introduceren, hè? Na je medailles. Kunnen we daar even zien? Ja. Dit binnen je bijzondere medailles?
Nou, bijzonder. Het is bijzonder dat we voor het eerst voor alle bemanningsleden van de eerste, tweede en derde aankomende scootje in elke klasse een prijs hebben. En dat is nieuw, want meestal gaven een hinderloper aardigheid, een krukje, een dienblad of wat dan ook. Maar dan hadden de bemanning eigenlijk nooit wat. En wij vonden het nou dit jaar heel leuk om de bemanning ook een herinnering te geven aan hun zeilwedstrijd. Maar echte hielpe schilderkunst? Hielpe schilderkunst en we zijn er apen trots op. Dit wie het allereerste IFKS-journaal. Maar vanzelfs ben we de morgen weer, dan wordt er zield op dezelfde ISOMAR. Maar dan ietsje verderop, bij Starem. Graag ontmoet.